van de Jupiler League. Het doet het uiteindelijk toch op maandag 11 april met een 3-1 overwinning op Jong Ajax. En nu kan er feest gevierd worden in Rotterdam. Kijk naar Kortsmit. Tranen met tuiten. Het feestje met Verhaar, de topscorer. Ja, alles en iedereen nu op het veld. De fans erbij, Breuer, die die belangrijke 2-1 maakte in misschien wel zijn laatste seizoen in het betaalde voetbal. Daar Alex Pastoor, architect van dit succes met Frank Kooijman, met Richard Strikker. Daar spitsencoach Danny Koevermans. Nog altijd Sparta's topscorer in de Jupiler League met 64 goals. En het publiek heeft het goed begrepen. We mogen op het